Hier worden die dozen eigenlijk bijna gewoon in elkaar gebeukt. Ga eens erop. Hup. Even knippie knippie. Is goed collega. Ja, doe maar. Het is natuurlijk ook een beetje een raar pitje. Volgas naar de boot. Dat is echt groenterij. Moment voor de waarheid. Gewoon deze. Mooi. Dit is anders een Tessel, hè? Ja, dat is wel een Tessel. Hele goedemorgen weer. Welkom bij een nieuwe Knippie Kuipersson Tour. Zoals jullie kunnen zien, we zijn in de appels en in de peren. Daar gaan we vandaag allemaal veel over uitleggen. We staan in de Betuwe in het plaatsje Est. Ik ben vandaag met Kelvin mee. Kelvin, goedemorgen. Goedemorgen. Heb je er zin in? Jazeker, jij? Mooi zo. Ja, ook tuurlijk. Dit is weer een nieuwe tak van transport, dus dat is sowieso leuk. Kelvin is de chauffeur van een hele dikke wagen. Die staat nu al voor de deur. Die gaan we zo meteen laden, toch? Ja. Want wat gaan we nu als eerst doen? We gaan even 26 pallets lossen. En daarna gaan we een rondje sleep doen. Rondje slepen. En wat houdt een rondje slepen in? Dan gaan wij bij de telers dingen ophalen, zoals Fust. En ook weer het volle dingen brengen, volle dingen ophalen. En dan gaan we eind van de middag naar Hoek van Holland. En daar gaan we de boot op. Super tof. En dan mogen we ook nog even op de boot kijken. En we krijgen een kijkje hier binnen. En waar ze het opslaan en waar ze dat spul allemaal spoelen. Want ik heb even een kleine tekst en uitleg van je oom gekregen. Maar dat gaan we straks allemaal laten zien. Wat gaan we nu als eerst doen? We gaan hem nou eerst even lossen. Nou, laten we ons ding doen. Ja. Goed. Oh, beetje skraal doet het je niet. Kelvin, we zijn nu in Gorinchem. We hebben die 26 lege pallets mee. Ja. Die moet je ruilen. Ja, die rijden we hier zo en dan nemen we weer volle pallets met mooie dozen mee. Nou, als het goed is kunnen we die per 2 pakken. Weegt niks, dus we kunnen lekker doorrossen. Dan gaan we die wagen laden en heel snel naar binnen. Ja. Nou, de appels en de peren moeten natuurlijk vervoerd worden in een doos. Hier zien we hoe dat werkt. Hier worden die dozen eigenlijk bijna gewoon in elkaar gebeukt en ineens zitten ze in elkaar. Een beetje lijm erop en klaar. We hebben net gezien hoe de dozen in elkaar gaan. Wij moeten dus diezelfde dozen laden, deze rij en nog 2 rijen hiernaast. Dus die gooien we er even in en dan gaan we weer terug naar de zaak. Ja, en dan pakken we de papieren en dan gaan we terug naar ons andere depot. En daar lossen we alles weer en dan nemen we weer dingetjes mee voor thuis. Dingetjes. Ja. Lekker man. Ik had net al een appeltje, mocht ik gewoon even eentje pakken. Prima appeltje. En Engeland heeft kleine appeltjes, maar daar komen we later op terug. Kijk, dit heb ik nog nooit gezien. Meestal zie ik gewoon die pompwagens die 2 pallets tegelijk kunnen pakken. Maar die dozen, dat weegt natuurlijk helemaal niks. Dus ze hebben hier heel handig van die kokers opgezet. Een paar lange pennen eraan. En die voorste pallet die hangt gewoon op die stangetjes. Kan makkelijk natuurlijk, maar je moet er niet 2 pallets met de appelen mee pakken. Nee, dan wordt ze krom. Blijft die voorste gewoon staan. Nou, ga eens erop. Hup. Hoppa! Dikke vrachten geladen, bijna luchtvracht, stangetje erachter. En ik zie dat de rails aan de bovenkant zit. Ja, dat rails hebben we ervoor. Onder niet. Dat rails hebben we ervoor gedaan dat er steviger staat. Ja. We kunnen de stangen niet wegschuiven. Dan valt hij erin met die dikke Ja. vrachten als je wel gewoon groente en fruit hebt geladen. Want eigenlijk is het nu niet heel erg nodig. Een stangetje erachter doet, blijft het ook staan. Ja. Onder hebben we geen rails gedaan, omdat dat voor de hygiëne niet fijn is. Ja. Want dan kan er snel stof en andere dingen komen. Ja, Dat vinden precies. wij, En alles wat je met pallets en zo. Want moet je die wagen ook wassen? Ja, wij doen maar eigenlijk voor elke rit doen we even wassen. De binnenkant. Elke rit? Ja. Oh, Dan netjes. spuit het altijd uit. Dat je met een vers product rijdt. Ja, omdat we met vers en voor de klant is dat ook netjes. Gewoon voor de kwaliteit zo hoog mogelijk te houden. Ja, netjes. Dus we gaan zo meteen even schoonmaken. Ja, dat gaan we zeker doen. Top! Staat het er ook op? Hoppa! Zitten we zelf achter het stuur, worden nu ook even ingehaald. Maar dat maakt toch niks uit. Het voor ons ruikt, mensen. Maar wel een dikke kar hoor. Ja, toch? Ja. Even netjes bekleed allemaal. Bovenbed, knopen. Keurig, kan je mooi toeren. Maar ik begreep dus al, dat zat je net te vertellen dat de camera uit was, dat die auto's voor jullie best wel snel gaan. Ja. Qua kilometers, maar ook dat, dat je weer een nieuwe krijgt. Ja, dat we rijden met 6, 7 jaar. Dan rijden wij de auto op.
dan heb je 1,1 miljoen kilometer gereden. Dan kunnen we op de miljoen komen. In principe rijdt deze auto gewoon 365 dagen in het jaar. Echt waar? Ja, maar ja, met feestdagen eten mensen ook appels en peren. Dan moeten we uitrijden. Ja, en koemettensen. Ja. Even knippie knippie. Hey. Oh, die kant zie je helemaal niks meer. Nou, ik doe het gewoon een beetje op gevoel en als ik wat hoor, dan stop ik wel. Kijk hem lachen daar, joh. Skitterend. Ja, kijk jij maar even. Best. Is goed, collega. Ja, doe echt. Top, die jongens zijn op de achtergrond aan het lossen, dus ik kan even een mooi verhaaltje uitleggen. Dit zijn hele speciale koelcellen. En die koelcellen die zijn ervoor omdat de appels die in de winkel liggen en de peren uiteraard, die worden in augustus, september, oktober nog een beetje, worden die geoogst. Dus dat zou betekenen dat je maar 3 maanden per jaar appels zou hebben of peren. Wat doen ze dus hier met die speciale koelcellen? Die koelcellen die staan ongeveer op 0,8 graden onder nul. Maar die worden dus zuurstofarm gemaakt. Al het zuurstof gaat eruit op 1% na. En waardoor het verouderingsproces is stopgezet. Dus de appels en de peren die slapen. En op dat moment blijft de kwaliteit van de appels en de peren blijft precies hetzelfde. En op het moment dat ze dat nodig hebben, gooien ze dus de hele koelcel open. En gaat in één keer die vracht weg. Dus dan zou je per maand bijvoorbeeld zo'n koelcel kunnen gebruiken. En daar een maand van kunnen eten. En zo heb je het hele jaar door appels en peren in de supermarkt met dezelfde kwaliteit. Want anders zou je maar een korte periode per jaar appels en peren hebben en nu niet. Kijk, zo staat het er dus helemaal in. Nou. Je dacht heel even dat het echt was, hè? Nee, grapje. Daar moet ik ook geintjes mee maken, want dat is zonder dolle. Ik wist natuurlijk dat dit een goede cel, deze zit niet op slot, deze wordt alleen gekoeld. Maar zo, met die tussenruimtes wordt het dus allemaal zo volgezet. Dan gaan die appels en die peren, die blijven hier zo staan. Je kan al zien. Het is hier vrij koud. Dat voel je ook meteen. Er komt echt een koude lucht naar buiten. Dus ik zal hem ook weer dicht doen voor de warmte en voor de kou. Maar zo staat het er dus in. Hey, we hebben de auto even omgezet. Hier wordt dat geladen. Kelvin die gaat hem volgooien. Alleen maar peren. Alleen maar peren vandaag. Oké. Zet hem op. Gang erop. Gas erop. Peren maar. We staan nu bij het proces van de peren sorteren en het is allemaal vol elektrisch. Dus nu komt er een nieuwe kubeskist. Nou, het is niet helemaal een kubeskist volgens mij. Maar een kist met peren komt hier weer bovenop. Dit is een hele bak met water. Nou, die bak met peren die is dus geleegd. Hier zit dus een reservoir met water. Peren die drijven dus niet. Dus die worden zo meteen een beetje omhoog getikt met een plateau. Dan komen we hier verder. Dan gaan dus hier is de sorteermachine en hier zie je dus al die bladeren. Al die bladeren vanuit die kist, die worden er hier meteen uitgegooid. Dan staan er hier 2 gasten. Die halen op het oog al de rotte peren eruit. Ja, dat zie je ook wel. Het zijn allemaal rotte peren. En met beschadigingen en weet ik het allemaal. Omdat ze dus niet natte doosje mogen, want ze gaan vaak in kartonnen dozen. Zijn dit een soort van droogborstels. En het is net een wasstraat. Dus hier worden ze dus zo droog geborsteld. En dat is hier precies hetzelfde. Hier draaien ze er dus overheen. De meeste. Dan worden ze droog gedraaid. En dan komen ze in een hele speciale machine. Dat is een kast van ongeveer 80 centimeter. En daar worden per peer worden er een paar 100 foto's gemaakt. En dan kunnen ze dus de kwaliteit van de peer ook weer bekijken. En op het moment dat die kwaliteit of de grote plekken of de kwaliteit van de peer niet goed is, wordt die er meteen daarna weer uitgehaald. Dus wat die jongens niet gezien hebben op het blote oog, doet deze machine. Ja, het is een waanzinnig apparaat. Hoe dit allemaal gaat. Dat is wel mooi. Dat is dus die fotomachine waar al die peren gefotografeerd worden. En dit zijn dus peren die dus niet helemaal goed zijn.
Kijk, hier zit een plekje. Hier zit een plekje. En alles voor de supermarkt moet echt spatzuiver zijn. Kijk, dit is natuurlijk ook een beetje een raar peertje. Wat gaan ze nou hiermee doen? Die worden niet weggegooid. Hier wordt gewoon perensap van gemaakt. Omdat het prima peren zijn om sap van te maken. Ja, ik heb de taak even overgenomen van die mevrouw. Maar per bakkie is het allemaal afgewogen. En dan gaat er iedere keer op deze perenafdeling, zeg maar, worden allemaal op gewicht gesorteerd. Dus hier moeten er 7 in een bakkie. En dan komt die altijd op 1 kilo uit. Kijk, die machine is dus zo geavanceerd. Dat die weegt elke peer. En die komt dan per bandje komt die eruit. Net hadden we dus 7 peren in 1 bakkie. Dit is hetzelfde bakkie. En dan doen we dus nu 5 peren in. Omdat dit dus die grote peren zijn. Kijk. Komen we weer precies op die kilo uit. Nog een keer. Dus ik pak gewoon random peren. 1, 2, 3, 4, 5. Op de kop af 1 kilo, hè. Kijk, dit bedoel ik dus. Op dit eerste bandje, daar komen echt die mega peren eruit. En 3, 4 bandjes verder heb je die kleine peertjes. En dan moet je er heel veel in een klein bakje doen. En deze gaan geloof ik in een grote kratten. Dus ja, het is echt super handig, jongen. Het is echt bizar dat die machine dus precies weet. Deze is zoveel gram, die moet daar op het bandje eruit komen. En deze is een paar gram. En die moet dan een paar bandjes verderop eruit komen. Wij hebben alle peren gesorteerd. Het is nu meteen ook klaar. Ze kunnen stoppen. We hebben zo goed geholpen. Kelvin heeft ondertussen ook de wagen volgegooid. Dat is ook super. We gaan terug naar de zaak, toch? Ja, dan gaan we lossen thuis. En dan gaan we daarna de producten laaien die we naar Engeland gaan brengen. Nou, kind kan de was doen. We zijn weer terug bij Groda in Est. Voordat we hier tegen het dok aanstonden, lag de klepper al in en begonnen ze al met lossen. Dus het gaat super snel met 2 man. Volgende vracht moet er natuurlijk in. Voor het uitspuiten. De wanden zijn niet echt vies, dus we hoeven niet uit te spuiten. We pakken alleen even dat veegkarretje. Daar gaan we hem even mee rond, dat die gewoon de vloer goed schoon is. Als die veegmachine klaar is, dan gaan we de vracht van Engeland laden. En dan gaan we vol gas naar de boot. Dat is een echte groenterij. Fruit, groente, alles. Spits. Er staan 3 wagens op de deur. Eentje wordt geladen, eentje wordt gelost. En wij gaan ook laden. Deze hele rij die moet erin. Het gaat ook allemaal op nummer. Ik heb net het vuile werk moeten doen. Kelvin mag nu weer het mooie werk doen in de schone trailer. Dus hier staan er 13, 3 hoog. Hier staan er 13, 3 hoog. Is weer 26. Maar het geinige is dus, wat ze mij verteld hebben, dat ze in Engeland, kijk, we kunnen er wel een paar pakken, ze worden ook allemaal op maat neergelegd, dus ze zullen allemaal bijna dezelfde maat zijn. Om even te laten zien, is wel leuk. Deze appels zijn dus allemaal tussen de 65 en de 70 mm. Maar in Engeland zijn ze dus gek op van die kleine appeltjes. Dat vinden ze gewoon prettig, denk ik. Ik vind een wat grotere appel ook lekker. Maar ja. Die is goed. Oh, het is fantastisch. Ik moet ook lachen, maar dat apparaat gaat nu vet snel. Maar moet je kijken wat er op die folie staat dan. Kijk, hier wordt hij gevacumeerd. Zakje erop. Knippie, knippie, kuipers van toe. Dat staat gewoon op de verpakking. Kijk, het zijn hier allemaal. Dit wordt veel te gek, joh. Stop die machine. Hier kan je niks meer mee. Kijk dan. Overal staat het gewoon op, hè. Knippie, knippie, kuipers van peer. Nou, doosje vol. Knippie, knippie, kuipers van toer. Ik peer hem. Maar zo. Hatsé. Wij gingen eventjes knippie, knippie, kuipers, appels bekijken. Peren. En ondertussen zijn er 63 kisten met kleine appeltjes voor Engeland erin. Wij gaan naar die boot. Die boot die wacht niet op ons, dus we gaan instappen en gas geven.
staan in de haven van Hoek van Holland. We staan bij de boot. Bij Stenenlijn. Stenenlijn. Daar gaan we de boot op, toch? Of Ja, niet? daar gaan we de boot op. Ja. Mooi. We hebben allemaal een kaartje gekregen. Bij hoge uitzondering mogen we overal filmen. Dus we gaan nu door die, hoe heet dat ding precies? Dat heet ja, de scan hier zo. Dat De Scambi. Ja, dan kunnen ze controleren of dat je wat bij je hebt of niks bij je hebt. Ja. En geen vluchtelingen, geen andere zooi. En dat kun je allemaal zien. En, komt het goed? Ja, dat komt zeker goed, natuurlijk. Okay. Nee, daar heb ik ook alle vertrouwen in. Ik heb gezien wat erin gegaan is. Dus wij gaan dus door die scan heen. Dan wordt hij dus compleet doorgescand. Dus alles wat je erin hebt, wordt gezien. Die gaan we dan filmen, dan gaan we naar de boot toe. En dan gaan we de boot op. Geen idee hoe het werkt. Ik ben wel een keertje naar Finland geweest, maar het zal weer heel anders werken. Want hier ziet het er ook weer heel anders uit. Dus we gaan alles vastleggen. We mogen er door. Dat is ook heel bijzonder, want dat mag, normaal gesproken mag je sowieso niet door die douane heen. Maar wij gaan dus helemaal mee tot aan de boot, in de boot. En op het moment dat die boot dan klaar is, dan gaan wij hier weer weg. Goed, we gaan zitten, want het wordt weer lekker weer. Woehoe! Hier hebben we ons net gemeld. Inchecken. Helemaal spatzuiver. Dus hier hebben we die ticket. Deze moet ik hier nu scannen? Ja, die moet je op de scannen. Oké, top. Moment van de waarheid. Oh ja, voor de Engelse auto's natuurlijk aan die andere kant. Hieronder. Flip. Oh ja, dan gaat al de lampen aan. Ah, ik moet zo snel mogelijk, hè, dat ze het niet kunnen zien. We hebben ook niks te verbergen. Nee, daarom. Dat is ook maar een grapje. Hier op 2? Allemaal rechts van 5. Op 3 dus? Ja, dat mag ook. Hier gewoon deze twee. Oké. Geen stress. Ja, ik kom hier voor het eerst, hè? Ja, dat is waar. Gewoon deze. Oké. De eerste boot hebben we dus niet nodig. Deze gaat die eerste boot nog op, denk ik. Hier hebben we allemaal stress. Zo, hey, die gaat ook gewoon rechtdoor. Die is gek hoor, Oh, dit is dus die boot die jij hebt. Ja, dit is de grote boot. Yo. Oh, ik zie een gezellig restaurantje al hoor. Ja. Dan ga jij een biertje halen, hè? Ja, echt leuk. En dan gaan we dan eindelijk. We mogen de boot op. Dat is wel mooi, hè, dit. Schitterend mooi. Zie je dat anders een Texel, hè? Ja, dat is een Texel. Dat is een mooie boot, hè? Ja. Helemaal super. Keurig, chauffeur. Top. Lekker bezig. Mooi, man. En nu ga jij naar je kajuit? Ja, dan ga ik namelijk uit, ik ga zo eten boven. Ja. En dan ga ik met aan tafel zitten daar. En dan ga ik mooi naar mijn nest toe. Dan gaat het wekkertje morgen weer om 5 uur Engelse tijd. Engelse tijd, dus dat is 6 uur Nederlandse tijd. Ja. Uur eerder. Ja. Ben je gewoon een uur kwijt. Ja. Het gebeurt niet heel vaak dat ik mijn video afsluit met een peer in mijn hand. Op een boot, op een dek. Met allemaal vrachtwagens om me heen. Dus het was wel weer een hele speciale vlog. Kelvin die gaat lekker naar Engeland. Waar kom je aan eigenlijk? Harwich kom ik aan. Hoe? Harwich. Harwich. Nou, ook weer leuk. Dan weten we dat ook weer. Met de stenenlijnen. Nu is het ook zo. Het was vandaag natuurlijk wat minder weer. En normaal zijn jullie van ons gewend dat we droombeelden hebben. Nu is het zo dat we eindelijk de gelegenheid hebben gehad om dus een beetje uit de wind. En het regende even niet, te kunnen dronen. We stonden dus uit de wind door de boot. Maar wat was het mooi, hè? Mijn cameraman was dus een vrachtwagen aan het filmen en die was zo rustig aan het vliegen. Maar hij was even vergeten dat er een boot stond. Dus op het moment dat hij bij die boot is, klapt die drone recht tegen die boot aan. En die zien we zo rechtszijdig zo. Pieuw, en we horen nog net een plons. Dus die ligt nou op de Noordzee onder de stenenlijn. Kelvin,
Super bedankt voor alle tekst en uitleg. Ja, in de jullie ook. groente en fruit en voornamelijk appels en peren. Hartstikke lekker. Vonden jullie het ook weer een leuke video? Doe even een blauw duimpje omhoog. Wil je meer van dit zien met aardappels of groenten of andere dingen? Laat het vooral achter in de comments. Daar zijn we altijd blij mee. Nou, dan ga ik hem nu helemaal afsluiten. Ja. Wel trusten. Ja, Eet dankjewel. smakelijk. Neem een Ja. lekker pilsje van ons. En wij gaan lekker terugrijden. Tot de volgende keer bij een nieuwe Knippie Knippie Kuipers on Tour. Houdoe! Oh ja. Wij gaan instappen en gas geven naar de boot. Want die wacht niet op ons hoor. Ja, wacht even. Dat wat een gestotter joh.